Beste date, om onze date speels te starten gaan we op dinojacht. Beneden ligt voor jou een pak, wat een pracht. Je gaat sluipen door het dinobos, daar loopt ook een roze dino los. Komt u mee. Probeer haar te vangen bij haar staart. Dan krijg je vast een kus en blijf je gespaard. Ah, schaap. Hallo. Hallo. Zo. Daar ben je dan. Leuke manier om kennis te maken, hè? Ja, mooi, hè? Moet ik jou bij de staart pakken, of niet? Ja, dan moet ik maar gaan rennen, hè? Kan er ook op staan, natuurlijk. Even kijken of dat lukt. Ik moet kijken of ik lukt. En zo, kijk. Hé, hey, hallo. Zo, kijk, kun je niet verder als ik op sta. Ja, hallo. Blijf van mijn staart af. Pas op, hè. Zo, hallo. Hallo. Hoe is dat? Ja, goed met jou? Ja, wel lekker. Ja, beetje spannen. Jij? Ja, nou valt het wel weer mee. Nou is het even een beetje weggegaan, ja. Hoe heet je eigenlijk? Ik heet Karel. Karel, Yvonne. Zo. Kijken of ik bij de bal kan komen. Welke bal? Ja, er ligt daar nog een bal beneden. Oh. Hop. Ja, mijn vangballen. Ik ga niet. Op de knie, ja. Ja, ja. Nou, dat heb ik al gered. Je bent al op de knieën. Ja. Zullen we mij uitdoen? Zullen we dat doen? Ja, zullen we hem doen, hè? Ja, prima. Dus een beetje hoppie hot. Zo wel. Oh, hè, hè? Ja, moet ik gelijk dat ding. Hey, hallo. Zo. Zo. Het ziet er niet meer uit nu, maar dat maakt niet uit. Nee, dat maakt niet uit. Hey. Hi. Zeg maar. Leuk. Leuk. Toch? Ja. Gezellig. Nou, wat een begin, hè? Ja. Kook jij wel voor jezelf? Mag meer. Minimaal. Mag meer. Ik doe meer vanuit af en toe een bami pakketje en dan opwarmen. En dan vissteaks of een eitje bakken. En jij? Ja, ik wel. Ik kook meestal 2 dagen voor mezelf. Oh ja, ja, daar zit ik ook vaak aan te denken om dat te doen. Maar ik eet sinds nu 2,5 jaar, denk ik. Mm-hmm. Geen varkensvlees meer. Dus ik ben nu 21 kilo kwijt. Zo. Ik vind het prima. Ja, nou, als mijn buik zou nog iets platter mogen, ja, maar als dat... Die hangt er ook... Ik heb 2 keer een buik gehad. 1 keer een buik was van de alcohol en van de dingen. Maar nu is het een beetje van het goede leven. Ja, nou, dat kan ook. Maar jij drinkt nog wel? Nee, niet meer. Nee. Al meer dan 7 jaar niet meer. Oké. Ik gooi het gewoon op tafel. Ik zei net al van een periode heb gehad. Ja. Dingen dat ik uiteindelijk in de verslaving terechtgekomen ben. Oh, zo. Maar ik ben al over 2 weken 7 jaar clean. En meer dan 7 jaar van de, hoe heet het? Ja. Van de alcohol. Nog een paar dagen dan ook van de wiet. Dat zorgde voor mij voor dat ik me verdoofde en dempte. Ja. Maar later kwam ik toch wel achter dat het niet hielp. Nee. Kan het misschien mensen afschrikken? Dat hoop ik niet. Ja. Nee. Ja, kon die? Ja. Oeh. Ja, shit. Chips. Mag ik, Ja, ho. Kijk elkaar 30 seconden in de ogen zonder iets te zeggen. Hoe voelt het? En? Nou, niet verkeerd. Nee? Nee, het was niet onprettig, zeker niet. Nee, ik ook niet. Nee. Ik had... hoe moet ik dat nou... Hoe kan ik dat nou uitleggen? Toen ik in je ogen zat te kijken... Was ik een heel mooi mens. Ja. Ik zag jouw ogen, kleur ogen, blauw. Ja, of, ja blauw. Ja, je ziet wel. Ik vind het leuk met jou. Ik vind je een leuke, spontane man. Dat stop hem maar in je pocket. Yes. Achter of voor? Ja, wat jij wil. Ja, maakt niet uit. Ik heb hem. Jouw feestje vandaag. Hallo. Nou is ons feestje. Oh, oké. Toch? Ja, wat jij wil. Ja. Ja, wat jij wil. Ben je dat gewend te zeggen of zo? Ik doe het niet moeilijk. Nee, dat had ik al gewerkt. Smakelijk. Smakelijk. Nou, even testen.
Dan die waren iets te, denk ik, maar... Iets beter iets te? Ja, maar ook niet te, want dan is hij... Maar hij snijdt goed, dus dat is wel belangrijk. Ja. Maar ja, soms heb ik hem ook dat ik te droog is. Spiritualiteit. Ja, ik heb wel heel veel boeken nu gelezen, ook over... Ja, het sprookje van de dood heb ik gelezen. Het is helemaal niet zweverig, want ik sta met beide benen op de grond. En ik ben best wel heel nuchter daarin. Maar aan de ene kant vind ik het heel interessant. En aan de andere kant merk ik ook gewoon dat de mensen die in je leven komen... je allemaal iets meegeven. Ja. Weet je, het leven kan gewoon zoveel leuker zijn als je gewoon positief bent. Ik was gewoon zo negatief geworden omdat ik een lage eigenwaarde had. Ik was wel... Meestal wel positief of optimistisch of vrolijk, zeg maar. Dat die kutverslaving, dat die mij onder beet had. En dat dan positiviteit ook negativiteit werd. Ja. Dat ik dan dacht dat ik goed bezig was, maar gewoon bullshit was. Dat is er mooi bij, ja? Ja. En hij even zei. Ja, dat mag je zelf beslissen. Ik heb niet gekeken. Nee? Nee. Kun jij een beetje dansen, samen dansen, dan kan ik beter. Ik kan wel dansen. Ja? Gewoon ook zo los dansen of zo? Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, he put in my heart for lockdown. Een beetje schudden met je billen. Nou, dat echt seconde. Ja, ja. Je bent aardig. Je bent lief. Je bent echt grappig. Je bent spontaan. Dan weet ik het even niet meer. Oh. Nee, je bent leuk. Ja, dankjewel. Je bent ook leuk. Ja, moet ik zeggen. Ja, dat is wel. Je bent ook leuk. Nee. Ik vind het fijn samen. Ja. Ik ook. Ja. Ik vind het gezellig ook. Ja, gezellig. Ja. Dat is een... En dan kan je het met je handen doen. Dat weet ik niet. Jawel. Nou. Ja, niet? Nou. Nou. Zo. Ah. Goed zo. Oh jee. Zal ik... Doe jij maar snijden. Snijden? Ja, dat kan jij wel. Dat kan ik wel, ja. Zijn ze afgekoeld? Oh. Alsjeblieft. Dankjewel. Lang leven de liefde is vrij.